Top. Dankjewel. Nou, ik ben een Leienaar, maar dat is niet echt een dialect volgens mij. Maar Ja, weet je wel. Ja, wel? Oké, ja. Nee, ik moet het Leidse maar een beetje inhoren. Ik heb wel een beetje een Leidse tongval, een Leidse R. Over de doden niets. De crematie van mijn vader heeft nog niet plaats gehad. Toch ben ik er geweest. Het was een open kist, eiken. Want hij had niet veel. Zijn zussen doen maar wat. Verdrietig. Iedereen plooit in dat verdriet. Er is mij gevraagd te spreken. Maar ik wilde niet liegen. Iedereen komt naar me toe met die plooi in het gezicht. Geveinsde treurnis. Lelijker bestaat niet. Er zijn wat oude bandmakkers. Ze halen nog wat verhalen op nadat mijn vader in zak en as is omgezet. De urn gaat een kast in, een plastic kast. En rond 1:01 is het voorbij. En ook wel welletjes. Het volgende gedicht heet Casablanca en Alexandrië. 2 stoelen naast mij zit een vrouw. Met rood haar en een bril. Ze snuiflacht. Bij ieder moment dat zij als vrouw denigrerend ervaart. In een film van 80 jaar oud. Ergens maakt het me blij. Niets is heilig. Niets is tijdloos. Alles gaat kapot. Alles stikt. Picasso was een lul en dat pikt me niet meer. Nog een paar decennia, denk ik. En dan, poef, weg. Zijn onuitwisbare invloed weggepoetst. Wat een vrijheid. Alles wordt verbrand. De fik erin. De huilige huisjes, beschuit met puistjes. Uit de as, een nieuwe wereld. Niets is waar. Alles is toegestaan. Het kanon leeft en het is een organisme. Het rot, schimmelt en regenereert. De lijken opgegeten door wormen en rupsen die vlinders worden. Schilders, dichters, schrijvers, politici, acteurs, regisseurs, directeuren. Alle vrezen zij vergetelheid. Terwijl die vergetelheid zo ondubbelzinnig bij het leven hoort. We moeten, dood, weg, onder de grond en uit de boeken. Want niets is erger dan in je tijdsgewicht begrepen moeten worden. Het laatste gedicht is in een dialect, wat denk ik een van de meest gesproken dialecten is nu in Nederland. Het steenkolen-Engels. My savior. There was a lone sax player at night, blowing the blues away of timid bars with safe and sound songs, the same people, with the same clothes, taste for life. Alone he stood, playing his tune forever, ever, ever and ever. Thank God there was this lone sax player at night, a lone stone in the river of everyday life. The bourgeois cokeheads, rebellious drinkers having a pint on a Thursday night while having to work at 9. But there was this lone sax player at night on a bridge, shrouded in damp moonlight, still able to put up a fight, his sentimental mood an incredible delight. Charlie, veel voor je.